Nog 1 rondje achter de Zamboni aan en dan is het definitief afroen. De allerlaatste ijsdag in de ijshal van Ljouwert. Zie je deze hal missen? Ja, wel natuurlijk. Maar ja, die baan wordt straks mooier wordt dan deze 400 meter. En daar hebben we het al vroeger ook wel een beetje om dat we graag wel ook een 400 meter baan hebben. Maar ik heb hier altijd heel fijn gereden. Om het gevoel van de oude ijshal mee te nemen naar de nieuwe, mochten mensen symbolisch een stukje van de ijsvlier meenemen. Die worden dan verombracht als de nieuwe Elfstedenhal opengaat. En na al die symboliek bleef er nog 1 ding oer om te dwaan. Dit is het moment, hè? Ja, dit is het moment. Luid ook. Ja? Ja, ik ben hier 19 jaar geweest. Dit wordt een hele nieuwe uitdaging. Dit is oud, we gaan naar nieuw toe. Dat is hem. Straks zijn gloedend naaien. Bloednaai, ja. En dat lijkt me schitterend. Ja, we hebben hier heel wat metgemaakt in deze hal. We hebben zoveel pech gehad. We hadden voor 2 machines. Nou, die had ik eens gegeven. Nou, alleen deze nog. En dat was soms op het teentjes lopen. Maar het is over en we hebben een mooie tijd gehad.